zijn hier vandaag op Kasteel de Vaneburg voor ons Future Vibe event. Waarin we graag met onze prospects en klanten iets willen delen waar wij intern bij Vaneburg Software mee bezig zijn. Future Vibe is ons jaarlijks evenement waarin wij eigenlijk anderen willen enthousiasmeren. Omdat we zelf enorm gepassioneerd zijn van technologie, van de oplossing die we kunnen maken. We willen die beweging graag op gang brengen om deze vibe ook aan anderen door te geven. En we hopen dat wij anderen passioneren met de technologie. Maar eigenlijk nog veel belangrijker dat wij met die technologie ook voordelen kunnen behalen voor de bedrijfsvoering. Wij zijn een typische tech-entrepreneur, zoals we dat noemen. Wij werken samen met de grote digital giants, zoals Google, Amazon, Salesforce en anderen. En wij kunnen tezamen met digital giants en onze expertise de gevestigde bedrijven helpen om een digitale stap te maken. The strong advantage for the Vandenberg team is flexibility. So we are now working with professionals, that people that know exactly how to deal with the data. We have a good balance between the business needs, so where we are the professional, we know how the system has to be done, we know our process, but we have as well professional people that know how to deal with the data. And we have a really great synergy of both sides. Ik hoop dat mensen niet alleen zien dat je met nieuwe technologie mooie dingen kunt bereiken, dat er cool stuff beschikbaar is op de markt, maar dat je daar ook voordelen kunt behalen. En dat is mogelijk met wat we vandaag laten zien. Ik hoop dat wij onze bezoekers in ieder geval meegenomen hebben in een stukje missie, visie en strategie. Wat wij nu naar voren hebben gebracht, is dat eigenlijk geen enkel bedrijf ontkomt aan deze digitale transformatie. En dat het voor elk bedrijf belangrijk is om daar in ieder geval een visie op te ontwikkelen. En dat is de eerste stap. Daarnaast onze klanten, onze aanwezige klanten, inzicht geven in ons kunnen. Wat kunnen wij als bedrijf betekenen voor deze en ook andere toekomstige klanten?